Om een uur als 12 waren er al tientallen PAOK-fans uit heel Europa te vinden op het Jereveen. De sfeer is gemoedelijk. Ze struinen wat door het centrum of zitten op het terras. Bij het Grieks restaurant vanzelfs. En er wordt er ook bellen. Hoe komen we nog om kaartjes? De Grieken vinden het bespottelijk dat de kassa dichtbloedt, whilst het stadion net uitverkocht is. Hier warten nog bestimmt 1000 Griechen die keine Tickets haben. Also das ist eine Tragödie. Ja, also wir sind extra aus 1200 Fans für unseren Verein ist definitiv viel zu wenig. Ja. De politie denkt dat het wel wat afvalt met Grieken die geen kaartje hebben. Mochten het er 1000 wezen, dan zullen ze maar de club hoe lezen of er meer in mooien. Ja, dan praten we misschien over een ander scenario. Dan zullen we de koppen even bij elkaar steken, zoals dat heet. En dan hebben we misschien een ander uitgangspunt. Maar voorlopig gaan we daar nog niet van uit. De politie zocht het als een gewone risicowedstrijd. Ze denken dat de PAOK supporters haar goed gedragen zullen. Toch ben de juster in Amsterdam al 18 van haar oppakt vanwege ongeregeldheden. Gisteren in Amsterdam was het niet echt rustig. Dus het kan, van alles kan gebeuren. Heeft u wel eens wat meegemaakt? Vroeger, maar nu ben ik daar te oud voor. Van deze straat is wie het vanmiddag nog even het werkje. Dus Jen maakt er wel op die idee van Joen? Dat hoop ik al. Maar je maar net zo leven blijven. Nee, want dan in de raam je raast niet, dan is het nog niet klaar.